We spelen in een speeltuin genaamd Weerderhof, met een groot grasveld en twee zwembaden. Ik zit in het kleine badje voor kleuters en glijd steeds heel voorzichtig de kleine glijbaan af, het water in. Mama kijkt toe, met de handdoek in de hand, op een bankje en vraagt: "Lekker, Celine?" De hele speeltuin hadden we voor ons alleen. Mijn broer en zus maken zich klaar voor het grotere zwembad, waar ze van de gele glijbaan afglijden. "Papa, hier, bij de glijbaan!" Mijn vader filmt mijn zus. "Papa, hier zo, bij de glijbaan!" Mijn zus glijdt uit de gele glijbaan en plonst in het water. Mijn vader staat van op een afstand mijn moeder en mij te filmen. Ik zet een duikbril op die past bij mijn badbak. Vervolgens wordt de kerkklok vastgelegd. Het is 12:35. Ik glijd nog steeds herhaaldelijk van het kleine glijbaantje af. Ik lach wanneer ik in het water plons. Mijn vader filmt hoe mijn moeder, broer en zus samen op een bankje zitten. Mijn zus leest in een tijdschrift. Ik loop nu ook naar mijn moeder en vraag de handdoek. Mijn moeder slaat de handdoek om mij heen. Mijn vader geeft vervolgens commentaar bij zijn vastgelegde beeld. Mijn moeder leest voor uit het tijdschrift van mijn zus. We luisteren aandachtig. Vervolgens filmt mijn vader een bord waarop staat: "Alleen voor peuters en kleuters." En daarna een ander bord met: "Paard SVP niet voeren." Een paard hinnikt op de achtergrond. Mijn vader hoest. Vanuit een andere hoek wijst mijn moeder naar mijn vader. Ik loop weg, waarschijnlijk naar mijn vader. Mijn broer komt naar mijn vader gelopen en zegt: "Doe die camera nou eens weg, pap. Janne en Celine vinden het ook niet leuk dat je de hele tijd zit te filmen." Mijn broer heeft een verdrietig gezicht. Mijn zus speelt wild aan mijn speeltoestellen. Ze lacht hardop wanneer mijn moeder de onderkant van haar voeten kietelt. Ik ren naar de glijbaan en roep met een zeurende stem: "Papa, kom hier! Papa, kom hier! Papa, kom hier!" "Klim maar, Celine, ik heb je. Klim maar," antwoordt mijn vader. Wanneer ik de trap op ben geklommen om vervolgens van een glijbaan naar beneden te glijden, zeg ik: "Zo, ik ben klaar, ik ben klaar." Ik schuif met moeite over de glijbaan, want hij glijdt niet goed. Mijn zus rent naar een zandbak. Ik ga haar achterna. We zijn emmers met water aan het vullen. Voorzichtig breng ik een bakje water naar mijn emmer met zand en zet deze op de grond. Mijn zus is even weg en wanneer ze terugkomt, giet ze mijn bakje met water in de emmer met zand. Maar dit was niet de bedoeling. Ik wilde het zelf doen. "Nee, deze is van Celine. Niet doen, stomme!" krijs ik. Volgens mijn zus waren mijn blikken en kort maar krachtige woorden zeer duidelijk. Nu nog steeds. "Janne, nog wat water," zeg ik tegen mijn zus. Maar ze negeert me en ik pak het water uiteindelijk zelf. Mijn vader filmt hoe mijn broer zijn duikbril opzet en hoe hij samen met mijn zus wegrent naar een speeltoestel. Mijn vader filmt hoe mijn broer zijn duikbril opzet en hoe hij samen met mijn zus wegrent naar een speeltoestel. Mijn zus rent terug naar mijn vader en zegt dat mijn broer irritant aan doen is. "Stommerik," zegt mijn broer en rent mijn zus achterna. Mijn zus legt uit wat er gebeurde met een zielige toon tegen mijn ouders.
kreeg ze hier een broertje toe. En met haar jongste pupil, Joyce. En het is alle moeite om kleine weekendies te houden. Dagelijkse trainingen. En af en toe is een straftraining tussendoor. Kan geen kwaad, zegt ze dan. En dat blijkt de resultaten mooi te zijn. Ze kijken alle drie heel tevreden. Ze zijn tevreden met het resultaat. Tevreden met de uitslag. Papa, Janne en Sylvie zijn het ook niet zo leuk als jullie het niet zitten filmen. Kijk maar, Steve, ik heb die. Kijk maar. Thank you.
Ik moet het staan op de video. Probeer dat te doen. Kijk maar. Dat is wel een goed, hè? Ja. Zou ik denken, dat is wel een goed, hè?